Welkom, dames en heren, bij een theeleutaflevering. Het is alweer heel lang geleden dat we theeleut hadden. Ik heb ook helemaal geen thee bij me, omdat ik gewoon een soort van druk leven heb. Ik zal het gewoon zo vertellen. Het lijkt... Na het intro. Ja! En dames en heren, welkom bij deze aflevering van Theeleuten. En in Theeleuten gaan we altijd een beetje bespreken hoe en wat. Het kan zijn dat het licht af en toe een beetje flikkert, maar dan komt dat ik een flikker in mijn lamp heb. Maakt niet uit. In ieder geval, hij moet vervangen worden, dat is duidelijk. Maar dat geeft niet, jullie kunnen me zien, ik hoop het. Ik hoop dat jullie ook kunnen horen, anders moet je even de speakers... Maar goed, we gaan het hebben in Theeleuten over een aantal dingen. Ik heb het een soort van druk. Ik doe tegenwoordig 4 keer per week fitness en dat is best wel veel. En je merkt dat je gewoon wat fitter wordt. Hey. Maar het kost een hoop tijd. Ik bedoel, ik ben toch bijna, als ik 2 uur fitness, misschien 1,5 uur fitness. En dat keer 4. Nou, reken maar uit. Dan ben je toch al een redelijk... 6 uur? Zo, damn. 6 uur kwijt aan fitness in een week. En dat is best een hoop. En ik wil heel veel andere dingen doen. Ik wil nog naar de bioscoop. Ik wil nog naar een pretpark. Ik wil nog dit doen. Ik moet nog dat doen. En ik moet nog heel veel opnemen. Maar meestal doe je dat zelf. Maar ik heb natuurlijk heel veel series die er lopen. En ik wil gewoon... Ik besteed gewoon heel veel tijd aan YouTube. Dat moet ik gewoon eerlijk toegeven. En we hebben natuurlijk ook een server draaien van Disneycraft. En al die dingen komen bij elkaar. En ik volg ook heel veel series. Want dat is een tweede ding waar ik het over wil hebben. Ik volg heel veel series. En ik vind toch, persoonlijk als filmliefhebber, vind ik series echt ontzettend goed. En wat het verschil is tussen een film en een serie, vind ik dat een serie heel erg uitgemolken is. Waardoor je dieper in een verhaal komt. Dat is natuurlijk ook bullshit. Want ja, je hebt ook films van 3 uur, zoals Lord of the Rings. Nou, eigenlijk duurt het 9 uur die film. Maar... er zijn natuurlijk een hoop films waar je al gelijk instroomt. Waar je gelijk inkomt. En bij een serie wordt er toch wel een beetje meer uitgemolken, vind ik zelf. Dat je nog dieper in zo'n verhaal duikt. Waardoor je wat meer emotioneler wordt bijvoorbeeld. Of je leeft helemaal mee met zo'n hoofdpersonage. En ik denk dat dat belangrijk is. En sinds kort volg ik dan bijvoorbeeld Prison Break, Smallville, Walking Dead, Game of Thrones... Lost heb ik een keer gevolgd. Noem maar op. Al die series Breaking Bad. Natuurlijk nu ook de nieuwe Better Call Saul. Het zijn echt hele leuke series. Alleen. Ja. Het kost tijd. En al die tijd. Die moet je gewoon zien vrij te maken. En soms kan dat. En soms kan dat niet. En daarom werk ik meestal een week vooruit. Op schema van mijn filmpjes. Nu zou je denken. Vincent, leg ons dat alsjeblieft uit. Dat doe ik heel kort. Ik neem altijd heel veel video's op. En soms dan hoef ik een hele week niet op te nemen. Want dan heb ik gewoon genoeg video's gepland. En af en toe ben ik zo gek om dan ook 3 video's op een dag te doen. En dan denken jullie bij jezelf van Vincent, ik heb niet eens de tijd om al je video's te kijken. Ga er dan ook geen 3 doen. Ik zal er rekening mee houden. En we gaan in de toekomst alleen nog maar series uploaden die jullie heel graag willen. Natuurlijk zal er tussendoor ook hele rare video's komen, want daar staat mijn kanaal bekend om. Om gewoon lekker rare indie games te spelen, horror games, puzzelspelletjes, hele rare spelletjes of op Minecraft gebaseerd of zo. Ik vind het gewoon heel tof om te spelen en ook aan jullie te laten zien wat er allemaal in de wereld bestaat aan games. Aan verschillende soorten games. En ja, ik denk dat sowieso de hele wereld meer in game is gestroomd dan zeg maar toen ik klein was. Dat is leuk om te weten. Ik heb vroeger in een clan gezeten. En toen, dat is dus bijna 10 jaar terug. Nou, toen was ik dus 15 jaar oud. Nou, dat was dus best wel... Ja, voor nu is dat natuurlijk heel erg laat dat ik aan het gamen ben. Maar toen was het best wel nieuw. Want we hadden een hele slechte computer natuurlijk. Ik speelde Soldier of Fortune uit 2000. Van de makers van Call of Duty Advanced Warfare. Misschien leuk om te weten. Maar die hebben in het jaar 2000 een game gemaakt. Die heette Soldier of Fortune. En die was echt fantastisch. Die game was goor. Gewoon, je kon er alles uitschieten. Je kon hoofden eraf schieten en armen. En dat vond ik helemaal geweldig. Alleen dat spel dat is nu veel te oud. Dat is 15 jaar oud, mensen. 15 jaar oud. En nog spelen de mensen gewoon nog op die servers. Ik heb vandaag het spel eventjes snel geïnstalleerd op mijn computer.
En ja, ik moet eigenlijk zeggen gedownload. Want dat spel, ja, dat heb ik nog wel ergens op een CD-ROM. Maar ik weet mijn god niet waar die CD-ROM is. En ik denk dat dat heel erg gaaf is. Ik heb het even gespeeld. En ik had gelijk weer die vertrouwde geluiden van die shotgun die door mijn headset kwamen naar mijn oren. Die vertrouwde muziek en die vertrouwde geluiden, dat miste ik. Dus ik denk, ik ga downloaden. Ik heb daarna Wolfenstein Enemy Territory gedaan. En ja, ik was daar een beetje noob in. Ik had niet eens een eigen computer op mijn kamer. Ik zat gewoon beneden in de woonkamer. Zat ik gewoon first person shooter alles af te knallen. En proberen niet agressief te reageren. Dat was heel moeilijk voor mij. Was zo'n kutklote. Weet je, dan. Het is lastig, maar het helpt wel. Als je ouders erbij zijn, kan je. Dan scheld je gewoon minder. Ja, misschien wel een handig idee. Als je heel veel scheld achter de computer dan. Nee, maar. Ja, ik heb natuurlijk ook. Ik ben heel erg veel met Disney bezig. Ik ben van plan om nog meer Disney video's te gaan opnemen. Nieuwe series. Ik heb natuurlijk vorige keer Pinocchio bouwen. Als je het herkent. Pinocchio bouwen. Daar ging ik een poppetje in elkaar zetten. Dat wil ik dus vaker gaan doen. Ik wil Disney Infinity. Wordt niet veel bekeken, die serie. Maar Disney Infinity vind ik een hele leuke game. Waardoor ik ga stoppen met de Pirate. Ik ben nu bezig met de Pirate karakter. Als daar 9 of 10 video's van gemaakt zijn, stop ik met de serie. Maar ga ik wel af en toe een aflevering maken van de serie. Waarmee ik met een karakter door de wereld ga. Zodat jullie wel kunnen zien hoe die game ongeveer eruit ziet. Als je dus meer van die karakters hebt. En wie weet heb jij Disney Infinity wel. En zou je willen weten hoe het is om met zo'n karakter te kunnen spelen. Het is ook wel handig dat als je een spel door mij laat kopen, dan kan jij zien hoe het is en dan kan je besluiten of je hem zelf wil halen. Dat is natuurlijk wat unieke van YouTube. Je kan natuurlijk online kijken voor gameplay en dat doe ik ook nog bijna dagelijks. En ik kijk ook heel veel YouTubers, maar dan vooral Engelstalig. Ik kijk heel weinig Nederlandse YouTubers. Ik kijk vooral Mertabi dan, vooral met man met snor en Milan. Niet zoveel, vroeger wel meer. En Bardo volg ik natuurlijk. En af en toe doe ik ook Rick. Rick van Serpent Gameplay, die kennen we ook wel. Maar van Engelse kanalen volg ik natuurlijk ja, PewDiePie. Maar dat is misschien een beetje cliché als ik dat nu zeg. Maar het is wel zo. PewDiePie. En ik volg ook Stampy Longhead. En ik vind het een fantastische YouTuber. Hij heeft bijna 5 miljoen subs uit mijn hoofd. Meer dan 5 miljoen. En hij maakt echt ontzettend leuke video's. Van Disney Infinity toevallig tot aan Minecraft. En de Minecraft video's, daar vind ik fantastisch hoe die doet. Ik kijk niet alle video's. Alleen Stampy's Lovely World, die kijk ik het meest. En ja, dat was misschien leuk om even te weten. Ik hoop dat ik je volgende keer weer zie in een nieuwe theeluiten. Wanneer gaan we lekker weer babbelen. Gaan we de week bespreken wat eraan komt. Want deze week komen er weer leuke video's. Vooral de No Limits video's. Ik ga weer wat Rollercoaster Tycoon 3 video's maken. En wie weet komt er nog wel weer een Rollercoaster World informatie video. Het wordt altijd een leuke feest, hoop ik, op mijn kanaal. En ik hoop dat jullie een like geven en abonneren. En dan zie ik je volgende keer terug. Volgende week, als het goed is, op maandag om 7 uur. Elke maandag gaan we het wel vasthouden. Het is lastig af en toe. Maar ik ga het proberen. Dus tot volgende keer met een nieuwe aflevering theeluiten. Doei!